Hier bij Westkapelle kan je nog je bonnen inleveren, want de meeste wandelaars die hebben wel consumptiebonnen. Dan kunnen ze hier nog net wat lekkers halen. Dus even kijken hoe het met Ronald gaat. Ronald, hoe gaat het? Het gaat goed, ja. Ja, goed. Even een momentje aan de kant. Wat zeg je? Pakt even... Even een momentje voor een colaatje. Nee, het gaat echt wel goed. Ja. Hebt u dan veel pauzes onderweg of blijft u even staan? Wel steeds meer in het verloop van de marathon. Wat zegt u? Ik ga even naast mijn man staan. Ja, even als koppel met z'n tweeën. Ja. Lopen jullie niet zo vaak samen, dus dit is wel eens leuk, toch? Ja, valt het of zegt u vandaag nooit meer? Jawel, het is voor mij de 13e keer of zo. Dat u deze loopt? Ja, maar ik heb hier een vierdaagse loopster naast me. En, ja, die wat kan... is dan mooier, de vierdaagse of dit? Nou, ik laat mij de vierdaagse maar lopen. Ik vond het hier op het strand echt zwaar, hoor. Ja. En het vierdaagse, nou, daar heb ik ook al 12 keer gelopen. Ja, dit was zwaar. Hé, joh, hartstikke goed, joh. Dat jij... Maar u loopt de kustmarathon of de wandelmarathon ook vaker? Nou, dit is nu de tweede keer, hè? Ja, ja, anders als supporter mee. Ja. Het is natuurlijk wat anders dan normaal, hè? Want er is, je loopt niet meer door het bos en er is wat meer strand. Ja, nou, ik vind de start op deze manier beter. Je kunt op asfalt veel beter een goed tempo maken in het begin. Het stuk op het strand is wel aan de lange kant geworden. En het is ook nog springvloed. Dat hadden ze anders moeten regelen. Ze hadden de springvloed moeten afschaffen. Ja. Nou, misschien dat we die oproep kunnen doen voor volgend jaar. Jij bent eens? Ik ben het er helemaal mee eens en dan loop ik hem wel mee, hoor. Nou, okay. Volgend jaar pleiten wij voor het afschaffen van de springvloed. Ja, je hoort het al, hè. Die route die is iets anders dan normaal. Dan, het zal ook vanaf dit jaar wel anders zijn. Maar toch wordt die heel nauwkeurig uitgezet. Dit is Jan Bostelaar, vrijwilliger voor de Kustmarathon. Samen met Lijn Lievesen, Floris Jan Kolen en Ronna Buis zette hij op de fiets het eerste parcours uit voor de marathon in 2003. Een parcours dat hij nooit meer heeft losgelaten. Nou, ik ben eigenlijk verantwoordelijk voor de route. En alles wat daarop plaatsvindt en langs plaatsvindt, daar kijk ik naar en dat probeer ik te begeleiden. In de week voor de kustmarathon moet er veel gebeuren. Zo helpt Jan op de woensdag andere vrijwilligers met het opzetten van de grote tent in Zoutelanden. Maar vanaf donderdag gaat het helemaal om het parcours. Donderdag dan ben ik al op het parcours. Dan de eerste controle, nog even naar Rijkswaterstaat voor de vergunningen van de auto's. En het plaatsen van de wc's langs de route. Vrijdags de sfeerverhogende elementen, onder andere de vlaggen, de kilometerborden. En eigenlijk weer een check van dat parcours, want dat is toch wel belangrijk. En dan zaterdagsmorgens om 7 uur eruit en 8 uur op naar de Haamstede om met de laatste controle of het parcours nog wel het parcours is. Alles zodat de sporters niet verdwalen onderweg naar Zoutelanden. Toch kom je als trajectcontroleur ook nog wel eens voor verrassingen te staan. Je maakt van alles mee, hè. Soms waaien de dranghekken gewoon om. Ja, dan heb je dus een probleem. Dus je kunt ze proberen recht te zetten. Meestal laten we ze liggen, maar zorgen we dat toch de lopers door kunnen. Ja, wat heb je nog meer? We hebben één keer meegemaakt dat er bruin water uit de tank kwam. Op de 10 kilometer punt waar we net stonden. En dat is heel vervelend natuurlijk. Alleen dat bleek maar een heel klein restje te zijn. En de tank verder leeg laten lopen. En het water was weer helder. Ik heb het zelf nog geproefd. Voor de lopers zich onder meer kunnen gaan wagen aan deze trap bij Westkapelle richting Zoutelanden, moet er dus nog een hoop gebeuren. Maar daar ziet Jan niet tegenop. Het weekend van de marathon. En dat is een prachtig weekend voor Zeeland. En zeker voor al deze medewerkers, vrijwilligers en ook voor mezelf. Toch gaan Bostelaar en de andere vrijwilligers een andere editie tegemoet dan andere jaren. Gezicht en organisator van de kustmarathon Lijn Lievesen heeft kanker en het gaat niet goed met hem. Ja, wij hebben wel afgesproken en Lijn heeft dat ook gezegd. Wij gaan gewoon door totdat het niet meer gaat met Lijn. En dan gaan we nog door. De marathon die verdwijnt niet zomaar. Maar wij wensen natuurlijk van deze plaats natuurlijk Lijn alle sterkte toe.
Het is mooi om te zien dat Lijn Lievens gisteren bijna heel de dag aanwezig heeft kunnen zijn. Vandaag heb ik hem nog niet gezien. Maar laten we hopen dat we hem aan het eind van de wandelmarathon hier ook nog even kunnen zien. Om dat het toch zo mooi is hoeveel hij in deze kustmarathon heeft gestoken. En hoe groot evenement het hij mede heeft gemaakt met al die vrijwilligers natuurlijk. De klok zegt bijna 4:10. En dat betekent dat ze nog zo'n 2 uur de tijd hebben om hier te komen. En ik ben wel benieuwd hoeveel mensen er ongeveer nog komen. En ik vraag me dan ook af of deelnemers een idee hebben hoeveel mensen nog achter hun zaten. Laten we dan deze hele vrolijke mevrouw vragen, want die lacht wel zo ontzettend blij. Ja, was het zo makkelijk? Ja, nou, het was eigenlijk wel heel leuk. Toch? Ja, nou. Super weer, wat wil je nog meer? En een beetje wandelen. Het is waar. Heeft u allemaal leuke mensen. Ja, waren er zoveel leuke mensen? Ja, en je wordt verwend onderweg. Wat heeft u allemaal gekregen? Nou, wat hebben we allemaal? Dropjes, snoepjes, druivensuiker, Zeeuwse bolussen, appels, bananen, koffie, thee, kruidkoek. Allemaal uitgedeeld? Ik moet weer een rondje gaan lopen. Ik moet af gaan vallen, denk ik. Ja, ja. En ik vroeg me af, heeft u enig idee hoeveel mensen er nog aan zitten te komen? Heeft u ook wel eens achterom gekeken en liepen er dan nog veel mensen? Ja, er liepen er wel veel nog. Ja. Ik denk dat er misschien wel meer hebben meegedaan dan die 5000, omdat het van het lekkere weer was. Ja, van die stiekemers die er tussendoor zijn gekomen. Ja, ja, zijn jullie nog gestopt onderweg? We hebben even een broodje gegeten, lekker in de duinpan gelegen. En een keer een kop koffie. Okay. Lekkere koffie en thee. Lekker. En nu richting de tent. Daar zijn broodjes worst, bolussen en spaghetti. Wat gaat het nog worden? Geen van allen, denk ik. Ik ga lekker uit eten vanavond. Oh, dat is ook lekker. En dat sporten komt dan morgen wel weer. Ja, dat komt morgen wel. Geniet ervan. Ja, ja. Kijk, nou, als je met zo'n glimlach over de finish komt, dan heb je een heerlijke dag gehad. En dat geldt echt wel voor de meeste mensen hier, hoor. Maar als je er onderweg bent, Michiel, dan is het misschien wel omdat je blaren hebt of dat soort dingen. Ik weet niet. Heb je nog klagers om je heen? Nee, eigenlijk zijn er helemaal niet zo heel veel klagers hier langs de route. Wat ik wel heel grappig vind, er staan natuurlijk allemaal bedrijven langs die route die ook dingen uitdelen omdat ze de kustmarathon en de wandelmarathon sponsoren. En er worden hier een rijtje verderop worden poncho's uitgedeeld. Dus dat vind ik wel heel bijzonder, want ja, je ziet het, er is geen poncho nodig. Maar toch, mensen staan ook heel verbaasd allemaal te kijken als ze die poncho uitpakken van ja, wat moet ik ermee vandaag? Maar het is misschien leuk voor volgend jaar om het alvast te hebben. Eens even kijken hoe het hier gaat. Oh kijk, het zijn Duitse lopers. Een hele club met Duitse lopers, geloof ik. Ja, ja. Kijk, dat gaat hartstikke goed. Die moeten ook, nee, die moeten net zo lang. Waarom zou je vanuit Duitsland helemaal komen om hier heen te lopen? Is natuurlijk de grote vraag. Dat moet je het wel heel leuk vinden. Hoe gaat het hier? Goed hoor. Ja, kom er eens even bij. Ik kan niet meer stoppen. Oh, je kan niet meer stoppen. Nee, loopt dan lekker door. Hoe gaat het met u? Goed hoor. Ja. En hoe gaat het tot nu toe? Fantastisch. Ja? Ja. Gewoon doorgaan. Ja? Nog geen klachten gehad onderweg? Nee. Een paar keer gewoon even rust, maar voor de rest gaat oefent goed. Oefent u veel voor zo'n marathon dan? Tot 30 kilometer. Oké. Okay. En dan moet het echt, die laatste 12 moet gewoon kunnen. Ja, dus nu gaat het op wilskracht? Nu gaat het op wilskracht, ja. En hoe laat hoopt u binnen te zijn? Altijd tussen 5:30 en 6:00. Oh, dus u bent altijd even de laatste? Ja. Jan-Jaap heeft vandaag voorlopig 3 jaar ontvangen. Oh, nou kijk aan. Dan gaan we maar vast, Jan-Jaap. Meneer, kom even kijken hoor. Louis. Ja, die schrijven we op. Die gaan we tussen 5:30 en 6:00 nog even opwachten. Eens even kijken hoe het met mevrouw hier gaat. Oh, zo. Ja, daar zit. Zo. Er ligt geen zand meer op de... Nee, dat zit allemaal in mijn schoenen. Wat heeft u gedaan? Ik ben dwars door het water gelopen. Maar ja, toen kwam er ook een lading zand mee. Dus dat... Dat is nou niet zo geweldig. Waarom zocht u het water op? Ja, dat was zo lekker glad daar om te lopen. Het zand was zo vervelend. Ja. Ja. Nou, u stond echt precies bij het hoge water dat u het strand, zeg maar. Tot aan de hoe heet dat? De piraat. Toen hebben we een poosje gestopt. En toen konden we over het harde zand, want het was weer al afgaan. Dus ideaal. En toen was u lekker met een volle schoen. Toen had ik wel hele volle schoenen met zand. En toen dacht u van Oostkapelle tot aan Westkapelle. Dacht u, ik blijf nog even met een volle schoen. Ik dacht net dat hij ze leeg geschud had, maar dus niet. Hè. Ik denk, nou, dat kan we niet halen tot aan Zoutenland. Gaat hem niet worden. Nou, het is gelukkig. Geen blaren nog? Nee, nog niet. Nee. Oh, kijk, fantastisch. Ja, nou, kijk aan. En de rest van het gezelschap is er wel goed doorgekomen. Ja, ook hè.
Ben je goed doorgekomen, vraagt hij. Ja? Oh, mevrouw staat nog te dansen. Ja? Nee, ik ga maar zo de bril ervoor af doen. Ja. Nee, het ging fantastisch. Nou, zet hem nog even op, want de schoenen zijn leeg. Ik zie een heel klein stukje. Heel klein stukje? Appeltje-eitje. Appeltje-eitje. Nou, als je er allemaal zo in staat, dan komt het helemaal goed tot aan de finish. Pas op, hè? Prachtig weer. En mooie zon, dus super. We moeten hier even blijven staan, want hier is de camera. Ben je in je eentje gelopen? Nee, mijn vrienden, maar die zijn een eindje verder. Dus, die raak je nu kwijt door mij? Nee, want die wacht op mij. Ja, want bij de medaille staat ook een rij straks. Ja, dan gaan we met z'n allen de finish over, dus het komt helemaal goed. Voor de hoeveelste keer doe je mee? Zevende keer al. En waarom doe je elk jaar mee? Omdat ik het een fantastisch evenement vind en... het is een mooie uitdaging elke keer. Uit Brabant of niet? Uit Brabant, ja, uit Best. Ja, zeker. Uit Best, kijk. En simply the best, zeggen ze dan. Hè? Hey, hartstikke bedankt, jongen. Geniet ervan. Okay. Jan uit Brabant, die is er bijna. En dat geldt natuurlijk voor iedereen. Jongens, kom er even bij, want volgens mij zijn jullie nog niet zo heel oud, of wel? Nee, ja, ik ben 14. 14, ik heb er al even 9 gehad, maar je komt in de buurt van de jongste. En jij, Max? 17. Oké, en waarom dacht jij, Jens, we gaan eens meelopen? Ik vond het wel lachen. Ja, ik had er wel zin in, dus ja. Maar je had er zin in? Ja. Is dat nu nog steeds? Of, Nu valt het vies tegen, ja. Wat was het zwaarst? Op het strand, denk ik. Okay. Ja. Waar kom je vandaan? Goes. Uit Goes. En jij? Ja, ook uit Goes. En jullie broers? Ja, klopt, ja. Oké. En de rest van de familie deed niet mee, Max? Nee, die waren aan het supporteren.
Wat waren ze aan het doen dan? Supporteren. Oh, supporteren. Ik dacht, je zei sporten. Aan het supporteren. Waar heb je ze allemaal gezien? Ja, ja. Heel veel support gekregen. Dus nee, was heel leuk. Oké. Okay. Nou heb ik ook gehoord dat er heel veel uitgedeeld werd onderweg van eten en drinken. Heb je dat ook meegekregen? Ja, ja, ja. Lekkere bolussen en zo. En appels. Oké. Okay. Dat is lekker, ja. En volgend jaar zijn jullie er weer bij? Moet nog even over nadenken. En jij? Moet ik ook er even over nadenken. Nou, het laatste stukje, jongens. Geniet ervan. Twee broers samen lopen en de rest van de familie supporteren langs het parcours. Dat is hartstikke leuk natuurlijk, zo'n familie-evenement. Ja, we gaan nog even kijken langs het parcours, denk ik. Want daar is Anke Tadihatu natuurlijk. En die ziet ook, denk ik, nog steeds wandelaars voorbij komen. Want Anke, ze hebben nog een uur en drie kwartier. En dan moeten ze toch echt hier in Zoutelanden zijn, hoor. Ja, dat zijn er nog een hele hoop, hoor, die moeten komen. Ik sta nu hier op het strand bij Zoutelanden, dus als ik... Ik kan je in heel in de verte zien, vlakbij het Reuzenrad. Maar zover zijn al deze mensen nog niet. Ik ga even naar de mensen van het spandoek toe. Want jongens, wat staat hierop? Hier staat trots en toppers op. Trots en toppers. En voor wie is dat bedoeld? Voor de vrienden van ons en familie. En hoeveel doen er mee? Weet niet. Maar wel veel dus. Ga eventjes naar deze mevrouw, want jullie staan hier niet voor niks. Wat een goed idee. Goed idee, hè? Ja, ja, hun hebben het gemaakt, hoor. Ja. Ik mag het vasthouden. En voor wie is dit allemaal? Nou, het was eigenlijk voor haar man, maar die is vanmorgen moeten stoppen met een blessure, jammer genoeg. En mijn man doet mee en een vriendin van ons en nog een paar vriendinnen en nog een schoonzus en een zwager. Ik wou zeggen, het is een heleboel eigenlijk. Zijn dat echte sportievelingen of moet je je zorgen maken of ze het wel gaan halen voor 6 uur? Nee hoor, dat gaan ze halen. Ze moesten nog 2 kilometer, hoorden we net. Dus wij staan op tijd. Ja. Hartstikke leuk. Ik kom nog even naar jou toe. Want mag ik vragen hoe je naam is? Ja, Cindy Katsman. Cindy, wat vervelend dat je man moest afhaken. Ja, dat was niet leuk. Hij belde ook op om 11:30, denk ik. Zo van, ja, ik zeg, hoe gaat het? Die zei, slecht. Ik zeg, slecht? Ja, die zei, het gaat gewoon niet meer. Mijn enkel doet zo verschrikkelijk veel zeer. En die zei, doorlopen is gewoon onverantwoord. En hoe erg is dat voor je man? Ja, hij vond het niet leuk. Maar ik was aan het huilen aan de andere kant van de lijn. Ik vond het zo erg voor hem. Maar je leefde zo naartoe, hij had er zoveel zin in. En hij had ook echt getraind en zo? Nee, hij had niet getraind. Vorig jaar had hij met 2 vingers in zijn neus fluitend over de finish. Dus je had zoiets, nou, dat gaan we gewoon weer doen. Maar ja, 15 kilometer heeft hij gelopen. Ja, dat is conditioneel natuurlijk nog niet zo heel zwaar. Nee. Dus, maar het ging gewoon met zijn enkel niet meer. Nee, dus wat hij gedaan heeft, ja, geen flauw idee. En nu zit hij thuis op de bank naar tv te kijken. Hij zit te kijken, ja, het is zonde. Nou, doe even de groeten. Lieve, ik hou van jou en ik ben sowieso trots op je. Goed zo. Spandoeken zijn dan voor de rest. Ja, dat is absoluut. Nou, geweldig. Voor iedereen, hè? Ja, oké. Okay. Het is een prestatie, hè? Absoluut. Hè? Ja, toppers allemaal. Nou, er moeten nog een heleboel van die toppers langskomen, Jan-Jaap. Hier, die komen allemaal jouw kant op. Ja, er zijn een heleboel hier. Hele groepen komen er. Wij zijn even de dijk op gegaan en lopen ook nu een stukje. Ja, sommige mensen denken dat wij ook meedoen. Nou is met een microfoon een marathon lopen is nog niet zo moeilijk. Maar met een camera op je schouder lijkt me dat een stuk zwaarder. Maar cameraman Eduard van Doort houdt het prima vol. Ik ben trots op je, Eduard. Hartstikke goed. Daar komt Rianne. Rianne, mag ik een stukje met je meelopen? Dan moeten we niet te snel, want anders dan moet de cameraman gaan sprinten achteruit. Dat valt niet mee. Hoe was het vandaag? Ja, prachtige dag, toch? Ja, ik vind het ook, maar ik heb geen 42 kilometer gelopen. En jij wel, bijna. Prima. Ja? Ja, ging goed. Was het voor de eerste keer? Nee, de tweede keer. Oké. Okay. Vorig jaar voor het eerst? Nee, 2 jaar geleden. Want vorig jaar dacht je, het is mij te koud en te nat, of niet? Ja, toen kon ik niet. Okay. Dus, En waarom dacht je nu, ik doe weer mee dan? Nou ja, leuk evenement. Prachtig. Ik hoor mensen dat er zoveel gezelligheid onderweg is. Heb jij dat ook meegemaakt? Heel goed georganiseerd. Heel veel gezelligheid. Hartstikke leuk. En vanmorgen om 8 uur gestart. Was het toen nog een beetje koud of was het gelijk lekker? Nou ja, een beetje wind, maar de wind mee. Dus ging prima, jasje aan en goed te doen. En dan gaan we straks hier naar beneden. Dan krijg je een medaille en dan nog door de Langstraat. Zijn dat de mooiste meters eigenlijk? Ja, dan ben je er, hè? Dan is het klaar. Heerlijk. Ja. Maar je hebt een enorme smijl nog, hè? Ja, goed. Ja. Ja, nou, je lijkt helemaal niet moe. Nou ja, wel een beetje hoor. Ik voel het wel. Ja, oké. Okay. Nou, hier naar beneden. We zijn er bijna. En dan nog het laatste stukje. Succes!
deelnemers op weg naar de laatste loodjes van de marathon. Het zijn er heel wat hoor, die hier nog naar beneden komen. En eens kijken of er nog iemand is die nog wat leuks aan mij wil vertellen. Dat zal toch vast wel. Ferdy, wil je even bij mij komen staan? Of, je moet door. Oh, dan pak ik mevrouw die wil. U heeft zo'n leuk blouseje aan. Oh, is het alleen mijn blouseje? Nou, ook wel de rest hoor. U ziet er nog fantastisch uit voor 42 kilometer. Nou, ging ook goed. Het strand is wel zwaar, ja, inderdaad. Ja, was zwaar? Die laatste 2 kilometer. Het was natuurlijk bijna hoog. En dan heb je heel veel zand. Dat was echt, dat vond ik pittig. Ja. Geen natte voeten gekregen? Nee. Hoe vaak heb je al meegedaan? 5e keer nu. Okay. Ja. En wat maakt de wandelmarathon voor u mooi? Gewoon eigenlijk de sfeer, de kilometers die je maakt, gewoon lekker buiten zijn. Ja. Was het vanmorgen makkelijk om in Burgerhaafdsteden te komen of was het druk? Nou, net als anders. Ik vond het niet drukker. Nee. Maar goed, we gaan ook best wel vroeg weg. Nu hoe laat? Kwart over 6 rijden vanuit Ierseke weg. Okay, hoe laat stond de wekker dan? 5 uur. Ja, dus. Ja. En hoe laat gisteravond naar bed gegaan? 10 uur, 10:30. Oh, dus 6 uurtjes, 6,5 uur is genoeg. Ja. Ja, hè, wie wacht er op u straks? Ik denk mijn dochter. En wat gaat u dan met haar doen? Ik ga dan de warme hap en een biertje, denk ik. Ja? Een biertje is toch wel lekker. Gaat er wel in, hè? Ja hoor, okay. Lekker biertje. Nou, Ierseke is trots op u, denk ik. Nou, ik weet niet. Geniet ervan. Op naar het biertje, ja, vanmorgen om 5 uur opgestaan. Ja, je moet er wat voor over hebben voor die wandelmarathon. Je moet natuurlijk op tijd bij de start zijn. Anders kom je aan het eind van de dag in de knoop met de klok. En dat kan nog wel voor wat mensen gaan gelden. Want de omstandigheden zijn fantastisch vandaag. Maar het is toch echt al 4:30, Michiel van der Velden. Dus geef ze een beetje een duwtje daar bij jou. Hè? Want anders dan komt het niet goed. Hier op het strand in Zoutelanden heeft iedereen... Er nog zin in. Ik moet zeggen dat dit bijna te warm is wat ik aan heb. Het is gewoon echt warm hier. Ik ga even kijken of er nog wat mensen aankomen. Ik ga eerst even naar deze mensen toe hier, want die staan hier zo te wachten. Op wie wacht u? Ja, op mijn nicht, mijn beste nicht. Daar wacht ik op. Ja. Maar ik... Oh, kijk er zo zielig bij. Ja, ik dacht dat ze over 10 minuutjes zou komen, maar het is nu inmiddels een 30 minuten of zo. Ja. Maar heeft u iets van de gehoord? Is er iets gebeurd onderweg? Of, Nee, er is niks gebeurd. En ik ga ook niet appen. Nee. Want dat is alleen maar vervelend als je aan het lopen bent. Ja. Wij hebben het ook allemaal gedaan. Dus ja, bent u ook echt marathonlopers? Het wandel. Ja, en die mevrouw ook. En die meneer heeft hard gelopen. Ja, ik heb 2 keer hard gelopen. Dus dat 2 keer hard gelopen? Oh, ja, maar dat is al even geleden, hoor. 13 jaar geleden. Dus, nooit zin gehad om dan... Nee, het is toch te veel belasting voor het lichaam. Oh, ja. Okay. Het is niet anders. En dus u staat hier rustig vanaf een afstand. Dat vind ik ook. Ik vind het een geweldig weekend. En dat is ook wel leuk om te zien hier zo. En wat een prachtige dag is het toch? Ja, zeker. Ja, absoluut. Geweldig. En u mevrouw, bent ook een wandelaar? Ja, ik heb alleen gewandeld. 7 keer in totaal. Dus, en waarom dit jaar niet? Knieklachten. Dus, dat hoor je toch veel, hè, knieklachten? Ja, maar goed, ik heb heel veel mee kunnen lopen. En ik vind het nog leuk om mee te maken. Ja, dus, zeker. Ja, een hoop bekenden en gewoon heel gezellig. Op wie wacht u? Ook op dezelfde nicht? Nee. De vrienden van mijn zoon die lopen mee. Dus ik hoop dat we ze nog zien arriveren. Want dus. Hoe lang staat u er al? Misschien is ze al lang voorbij. Een uurtje. Een uurtje ongeveer. Ja. En er moeten nog heel veel binnenkomen. Ik kijk even op mijn horloge. Het is nu 4:30. Ze hebben nog 1,5 uur. Tot 6 uur. Dus, dat gaan ze redden. Ik hoop het wel. Ja, ja. Ja. Eens even kijken of we nog wat mensen kunnen strikken. Ik zie wat strikjes aankomen. Ik zie hier een mevrouw die iets wat vermoeid. Ik ren er even naartoe. Mag ik even wat vragen? Ja. Je ziet er een beetje vermoeid uit. Nou, dat ben ik ook wel. Ja. Viel het tegen? Op zich ging het eigenlijk wel goed. Dus het zat mee met het weer. En ook het strand was best wel te doen, op de meeste stukken. Mm-hmm. Behalve het hele erge mullenzand dan. Maar voor de rest, alleen nou ben je er bijna en dan is het wel einde. Ja, je kunt de finish bijna voelen, hè? Ja, daarom. Ja. En loop je helemaal alleen? Nou ja, de rest die is al voor me of achter me. Ja, die ben ik kwijtgeraakt. Dus dat, nu loop ik alleen. Oké, nou een klein stukje nog. Veel succes, hè? Dankjewel. Oké, Jan-Jaap, er komt een iets wat vermoeide dame in een oranje trainingspak naar je toe. Dus vang erop.
Ja, ik ga kijken of ik er ga zien. Ze zal vast niet de enige vermoeide zijn. Gelukkig trouwens voor de deelnemers gaat het vandaag niet om de eindtijd. Want hier bij de medailles, draai maar even om, staat er gewoon een soort wachtrij om die medaille in ontvangst te nemen. Burgemeester Rob van der Zwaar is ook nog steeds druk bezig, zie ik daar, met de andere vrijwilligers. En ja, dan moet je toch even wachten, wil je je medaille krijgen. Voor ons is dat wel handig, want dan heb je gewoon tijd om even wat mensen aan te spreken die anders toch moeten wachten. Nicky, hoe ging het? Het was zwaar. Ja? Ja. We lopen langzaam door, hè? Het was pittig. Waar was het vooral pittig? De eerste stuk over de Pijlerdam ging wel, maar dan het strand. Meer dan 10 kilometer, hè? Ja, dat voel je ook goed in de benen. Ja. Dus, ja, het was... Ben je voor het eerst bij? Ik ben er voor het eerst bij, okay. Ja. En waarom dacht je, ik ga meedoen? Eigenlijk met kerst dronken beloofd aan mijn tante om mee te gaan lopen. En waar is die tante nou? Ja, die moet ik eerlijk zeggen, die heb ik een stuk achter me gelaten. Ik zeg, ik ga wel op mijn eigen tempo lopen. Die is een stuk kleiner dan mij. Maar ik verwacht ze zo binnen eigenlijk. Nou, de eerste kilometers was wel gezellig met je tante? Zeker, de eerste wel. Maar op het strand heb ik gezegd, ik neem afscheid. Okay. Waar kom je vandaan? Uit Vlissingen. Okay, dus min of meer een thuiswedstrijd? Een thuiswedstrijd. En mijn ouders staan al te wachten. Dus, Helemaal goed. Morgen, wat ga je doen? Gewoon, Ik heb een dagje vrijgenomen van mijn werk. Lijkt me niet onverstandig. Lekker rusten. Benen de lucht in. Juist. Okay. Geniet ervan, Nicky. Want er wordt hier toch nog voorbij gelopen richting de medailles. Maar het is niet zo erg. Het is nog ruim op tijd. Iedereen krijgt hier dus de medaille. En dan gaan ze richting die zandheuvel. En dan zit de wandelmarathon er echt op. I found myself a better place. Ooh. And I got lost in my devotion, hoping for brighter days. Gone with the wind, the world is ours. I take it in and close my eyes. Ooh. And catch the waves, I'm heading south. Leave it all behind. I'm gonna stay. Sun comes up, don't wanna go, oh this is my home, and when I feel I'm falling apart, oh it's a long road. We beginnen inmiddels een band op te bouwen met de lopers, wat... Ja, als je je weer een stukje hebt verplaatst, dan kom je weer dezelfde allemaal tegen natuurlijk. Dus eens kijken wie we hier weer van die trap af zien komen. Ik heb ze allemaal al 5 keer gezien vanmiddag. dit is wel het punt, want je hebt eerder deze middag gezien waar ze bij het KNRM-station van Westkapelle die trap op moeten. Dan lopen ze een stuk door de duinen, komen ze er hier weer vanaf. Dus eens even kijken hoe Stefan eraan toe is. Hoe gaat het, Stefan? Goed. Ja? Ja hoor. Hou je het er nog vol, die laatste kilometer? Ja, zeker. Hoe? Hoe, ja. Is er nog iets waar je nog extra eten? Of, Nee. Gewoon doorlopen. Misschien genoeg, ja. Nou, oké, nou zet hem op dan. Succes. En hoe gaat het bij jullie? De laatste kilometers, hè? Ja, ben je al aan het aftellen? Ja. Het is waar. Ja. Maar het is mooi weer. Dus, en hier? Ja, het gaat goed. Ik ben er doorheen gebeten. Nou kunnen we gewoon eigenlijk door tot aan het einde. Hè? Nou, kijk, dus nu kunnen jullie gas gaan geven. Ja, inderdaad. Zit er nog een sprintje in? Dat doen we. Proberen we. Ja, toch nog een sprintje? De laatste. Ik ben me dan gek. Nee, ik vind het heel knap wat jullie doen, maar ik zie het mezelf nog niet doen. Hey, succes en tot zometeen. Nou, er komt weer een hele horde aan lopers. Hoe gaat het met u, meneer? Ja? Maar u bent even uit de route gestapt? Ja, mijn kleinzoon staat daar even in de bosjes. Ja. Oh, die moet even sanitaire stop. Ja. Dat mogen we niet zien, hè? Want als de politie meekijkt... Dan... Dat zien we ook niet. Hoe was de sanitaire stop? Was wel prima, dan kunnen we de laatste 3 kilometer weer tegenaan. Maar als het goed is dit buiten bebouwde kom. Dus dan zou het daadwerkelijk wel mogen. Ja, met een volle blaas is het moeilijk lopen. Hè? Daarom. Ja. Dus het moest even leeg. Ja, juist, die extra kilo zo meteen weer omhoog. Ja, precies. Nou, hey, zet hem op, hè. Want het is... Oh, kijk aan. Nou, de fietsmarathon is ook begonnen, geloof ik. Er komt een hele stoet aan mensen aan. Ik heb even niet verstaan waar wij... Ja, succes. Ik heb even niet verstaan waar we nu naartoe gingen. Oh, naar Anker, op het strand. Ja, ik sta nog steeds op het strand van het Zoutelanden. Eigenlijk te wachten op 2 dames uit Groningen. Want die zouden hier moeten verschijnen. Maar hun begeleider die staat daar, dus daar loop ik nu even naartoe. Meneer, zijn ze al in zicht? Komen ze eraan? Ja, maar Joop, hoe ver zijn ze? Hoe ver zijn ze nu, Joop? Nog 3 strandjes. En jullie komen uit Groningen? Jemig, wat bent u lang, meneer. Ja, jullie komen uit Groningen? Ja, grote gast. Ja. Dat is op de grens van Groningen en Friesland. Okay. En maar hoe komt u hier terecht?
Ja, met auto, maar het is van oudsher gaan we hierheen op vakantie. Ik kom hier al meer dan 50 jaar en altijd met heel veel plezier. Ja. En die kustmarathon, hoe bent u daaraan gekomen? U zag het gewoon langskomen, u dacht ik ga ook... Nee, op Omroep Zeeland af en toe kijk je erop, ook als we in Groningen zijn. Nee, maar, jazeker. Zo! Jazeker, daar zagen we de beelden van de kustmarathon. Nou, mijn vrouw was gelijk enthousiast en die wilde wel lopen. Ja. Dus met oud en nieuw geen gelukkig nieuwjaar, maar inloggen en opgeven. Ja. En dit jaar voor de tweede keer en vorig jaar is met de halve familie. Maar die zijn helaas, hebben de meesten hem niet uitgelopen en zij wel, mijn vrouw. Ja. En ze gaat hem nu wel uitlopen ook? Ja, zeker. Ze is er bijna. Ze is er bijna. Dus dit is... Het waren daarnet nog drie strandjes. Dat zijn er nu twee. Maar ziet hij iets in de verte? Nee, het zijn wel heel veel mensen. Ja, het zijn inderdaad nog heel veel mensen. Die moeten allemaal voor 6 uur nog binnen zijn. En hier ligt ook nog een fantastische hond. Want u dacht, ik ben een grote man. Ik neem gewoon een grote hond. Ja, dat lijkt niet als ik met een chihuahua ga lopen. Er moet wel een beetje een hond bij. En wie is dit? Dit is Boris. En Boris is een? Leonberger. Ja, dat dacht ik al. Wat een schitterende hond. Boris, wil jij misschien ook nog iets zeggen? Hi. Boris wacht het ook even rustig af allemaal. Nou, we zien ze nog niet, maar wie weet, geef even een seintje als ze eraan komen. Doe ik. Oké, dank u wel. Ook bedankt.
We zijn weer terug in het finishgebied, want ja, hier moet het allemaal gebeuren. En ook hier begint nu langzaam een rij te ontstaan. Dat is al wel een tijdje zo, denk ik. Maar wij zijn natuurlijk even over de dijk geweest. En hier wordt er gezwaaid naar het publiek en worden bloemen in ontvangst genomen en dat soort dingen. Kijk, deze jongens zitten met hun vlaggetjes al heel de dag. Laat ze nog even zien, jongens, de vlaggetjes. Kijk, ja, ja, dat zijn de echte supporters. Maar er zijn ook mensen die hebben enorme medailles om hun nek hangen. Meneer, van wie heeft u hem gekregen? De echte. Van mijn zoon en van mijn vrouw. En van de burgemeester. Deze van de burgemeester? Zeker weten. Deze van? Mevrouw en die van mijn zoon. En bent u Erik of uw zoon Erik? Ik ben Erik. U bent Erik. En waar komt Erik vandaan? Uit Wolfertijk. Oké. Dus een dagje Walcheren. Een dagje Walcheren. En een dagje Schouwen. Ja. En dan weer terug naar het Zuid-Beveland. Hoe vaak heb je het al gedaan, de wandelmarathon? De eerste keer. Oké. En waarom dacht je dit jaar, ik ga het eens doen, die wandelmarathon? Drie weken geleden kwam er naar voren dat mijn vrouw niet mocht lopen. En ik dacht, dat heb ik een naam van mijn vrouw. Okay. Dus ik heb een andere naam erop staan. Maar de startbewijs niet verloren laten gaan. Kun je vertellen waarom je vrouw niet kon starten? Die had problemen met de enkel en met de rug. Oké. Okay. Dus zat er even niet in? Zat er even niet in. Volgend jaar misschien weer wel. Wie weet. En ga je dan samen of laat je het dan weer aan je vrouw over? Nee, daar hak ik zeker weer mee. Ja. Want wat is er zo ontzettend bevallen? Die saamhorigheid. Gewoon niet onderweg. Van enthousiasme van iedereen onderweg. En je medelopers. Ja. Ja. Heb je je vrouw en je kind nog onderweg ook gezien? Ja, die staan nog een stukje terug. Die hadden mooie spandoeken gemaakt. Oh, dus die hebben al op strand stonden ze hier zo en bij Domburg. Ja. Dus het was gewoon. Dus min of meer toevallig meegedaan, maar gelijk weet je zeker dat je er volgend jaar weer bij bent. Gelijk verslaafd. Nou, hartstikke mooi. Daar is de heuvel, die weet je, dit moet je over en dan ben je er pas echt, hè? Oké. Okay. Okay. Nou, Erik uit Wolfersdijk is er. Ga lekker over de heuvel, Erik. Wij gaan naar Michiel van der Velde, die daar nog steeds staat op het punt waar nog altijd wandelaars voorbij lopen. Die nog iets meer dan een uur hebben, Michiel, om hier te komen. Nou, dat gaat vanaf dit punt wel lukken, want het is hier denk ik nog een kilometer of 3, dus dat moet wel lukken vanaf hier. Maar het is wel een zwaar stuk wat je nog krijgt, hoor. Want je krijgt nog door de. Ja, je moet nog door de duinen. Je krijgt het hoogste punt van de route. Kom er eens bij. Oh, en weer weg. Nee, er staat daar mevrouw heel erg naar met het lachen, maar uiteindelijk loopt ze toch weg. Maar je krijgt dus nog dat heuvelachtige stukje door de duinen. Op en af gaat dat. Dan krijg je het hoogste punt van de wandelmarathon, krijg je nog. En dan moet je nog een stukje strand bij Zoutelanden doen. Dus het is echt wel pittig. Wie krijgen we hier? Jori, hoe gaat het? Hartstikke goed. Oh, ik dacht, er gaat iets heel anders. Nee, het gaat goed. Maar het wordt wel even zwaar, het laatste stukje. Maar het zijn echt zware laatste loodjes, hè? Laatste loodjes, ja. Ja. Hoe gaat u ze doorkomen? Achter mensen aanlopen. Ja. Okay. En dan kom ik er vanzelf, ik heb water bij me, dus het komt helemaal goed. Nou, oké, zet er nog even op, want u bent er bijna. En dan gaan we eens kijken bij Anke Tani Hattu op het strand. Ja, want de vrouw waarop gewacht werd is inmiddels gearriveerd bij dit punt. Uw man stond reikhalzend naar u uit te kijken. Dat is altijd goed om te horen. Dat fijn, is goed fijn. Om te horen. Ja, zeker. U komt uit Groningen, dat hebben we net gehoord. Klopt, ja. En u doet mee omdat het gewoon een mooi evenement is? Ja, ik hou van wandelen. En we gaan altijd naar Zoutelanden op vakantie. Dus het is natuurlijk fantastisch om nu hier de marathon te lopen. Ja. Geweldig. En de hond was vooral heel erg blij, hè? Ja, die was blij toen ik eraan kwam. Ja, dat is een goed welkom. Was het een zware tocht tot nu toe? Ik vond het een zware tocht, inderdaad. Over het strand viel me er goed tegen. En gelukkig zaten zij halverwege ons op te wachten. Dus het was even een mooi moment. Maar dat hadden we even de man met de hamer. Ja. Maar die is nu voorbij, dus het laatste stukje gaat weer. Heerlijk, we zijn er weer helemaal. Nou, ja, heerlijk. Succes voor de laatste loodjes. Dank je wel. Dan moeten nog wel een heleboel mensen komen overigens hier. Maar ik hoop dat ze dat allemaal gaan halen. Hoe laat is het nu, jongens? Het is nu bijna 4:50 zometeen. Dus ik hoop dat iedereen het gaat halen voor 6:00. Eduard heeft hem net op statief gezet voor sfeerbeeld.
De supporters langs de lijn die delen bloemen uit. De bloemisten hier in de omtrek moeten echt flink wat omzet hebben. Maar ik zie ook mensen staan die staan echt te kijken van, komt er nou nog wat van? Dat zie je gewoon van die gezichten afdruipen. En volgens mij denken jullie dat samen. Komt er nou nog wat van? Kunnen we die bloemen nou gaan geven? Ja, ze komen er zo aan. Oh, en wie zijn ze? Haar man en een nichtje. Oké, en hebben jullie ze onderweg ook nog gezien? Ja, een aantal drie keer. Waar zijn jullie geweest? Vrouwenpolder, Oostkapelle en Westkapelle. Okay. En wat zijn de namen van degenen die jullie aanmoedigen? Henk Notenboom en Wanda Gouwloos. Oké, okay. En jullie zijn supporters met bloemen en geen wandelaars? Nee. En dat zijn jullie ook niet van plan zo te zien, of wel? Nee. We denken dat we het niet kunnen. Veel te ver? Ja. Het was wel vandaag prachtig weer om te wandelen. Maar wel heel hoog water. Ja. Dus. Hebben ze natte voeten gekregen, Henk en Wanda? Geloof ik niet, nee. Hebben jullie vaker met bloemen gestaan of doen ze voor het eerst mee? Nee, onze mannen hebben de Zeeuwse marathon gelopen. Op zaterdag? De hardloop. De eerste twee keren. De eerste en de tweede. 2003 en 2004? Ja. En toen stonden jullie ook met bloemen? Ja, toen stonden we ook met bloemen. Ja. En volhouden dan maar, hè? En mijn zoon en mijn kleindochter hebben ook meegelopen vandaag, maar die zijn al binnen. En die hebben je ook bloemen gegeven? Ja. Maar nu zie ik Henk, Wanda, maar voor wie is die derde dan? Nou, ja, we hadden er nog twee over. Die verdelen we. Gewoon voor de zekerheid. Misschien voor de laatste loper of zo. Ja. Dat is misschien wel leuk. Geniet er nog even van. Bedankt. En ze gaan het dus halen. Oké. Ja, oké. Henk en Wanda komen eraan. Ja, dan moet je ze nog wel even zien te zien, hè. Want het is natuurlijk wel een hele rits mensen. Nog even vragen hoe het onderweg is gegaan. Frans, kun je er even bij komen? Of ben je geen Frans? Ja, dat klopt. Ja, het staat in ieder geval op je buik. Ja, daar is mijn dochter. Oh, daar gaan we eerst even naartoe. Eerst even naartoe, hè? Kijk eens! Zo, hé. Zeker! Oh, nee. En een medaille. En een likker. Hoe lang heb jij op opa zitten wachten? Lang of niet? Ja. Ja, dat dacht ik al. Hoe lang heb je erover gedaan? Even kijken. 8 uur gestart? Ja, 8 uur gestart. 4 en 5, een uurtje of 9. Ja, dat is mooi, hè? Voor de eerste keer. Oh. Ja. Ja, ik dacht, ik ga het eens een keer proberen. Je weet eigenlijk niet waar hij jou op zegt. Hey. En nu weet je het wel? Maar ja, door de omstandigheden zijn gewoon ideaal. Waar uit Zeeland kom je vandaan? Wemeldingen. Wemeldingen, oké. Okay. Ja. En heb je in je eentje gelopen? Nee, ben je een vriend van me. Die had me over de streep getrokken. Zei me waar om mee te doen. En nu heb je hem eraf gelopen, of is hij er al? Ja, hij was er al. Okay. Ja, ik word overal opgehouden. Ja, maar dan hoor ik wel, er is zoveel gezelligheid onderweg dat als je alleen loopt, loop je toch niet alleen. Nee, dat is behoorlijk. Je wordt je eigenlijk gedragen door de mensen, nee? Geloof ik. Ja. En was het nu eens en nooit meer, of ben je er volgend jaar weer bij? Nou, wat zulke weer is, dat kan harderen. Dat beloof ik bij deze. Dat beloof ik bij deze. Dat is eigenlijk geen nee, hoor. Okay. Nee. Nou, en dan dochter en kleinzoon. En dan, kijk, nog iemand. Nou, nog een kus erbij. Dan komen we eventjes. Kijk, zo gaat dat bij de finish van de wandelmarathon. Als je het gehaald hebt, dan word je onthaald door allerlei mensen. En dat is natuurlijk ook de grote charme van dit prachtige evenement. Homegrown alligator, see you later. Gotta hit the road, gotta hit the road. The sun ain't changing the atmosphere. Architecture unfamiliar, I could get used to this. Time flies by in the yellow and green. Stick around and you'll see what I mean. There's a mountain top that I'm dreaming of. If you need me, you know where I'll be. I'll be riding shotgun underneath the hot sun, feeling like a someone. I'll be riding shotgun underneath the hot sun, feeling like a someone. South of the equator, navigator, gotta hit the road, gotta hit the road. Around the clock, bikini bottoms, lager tops, I could get used to this. Time flies by in the yellow and green. Stick around and you'll see what I mean. There's a mountain top
that I'm dreaming of. If you need me, you know where I'll be. I'll be riding shotgun underneath the hot sun, feeling like a someone. I'll be riding shotgun underneath the hot sun, feeling like a someone. We got two in the front, two in the back, sailing along. See what I mean. There's a mountain top that I'm dreaming of. If you need me, you know where I'll be. I'll be riding shotgun underneath the hot sun, feeling like a someone. I'll be riding shotgun underneath the hot sun, feeling like a someone. I'll be riding shotgun underneath the hot sun, feeling like someone. I'll be riding shotgun underneath the hot sun, feeling like someone, someone, someone. Grote hordes mensen komen hier aan. Kijk, Henk is er inmiddels daar bij de dames waar we net stonden. Die heeft daar al een dikke kus ontvangen. Wanda heb ik nog niet gezien, maar die zal er ongetwijfeld ook zo aankomen. Net als veel andere mensen. Ook heel veel groepen zie ik binnenkomen. En ook mensen die wegspringen omdat ze als de dood zijn dat ik ze aanspreek. Ja, die zijn er ook. Maar hier wordt er wel lekker gejuicht. Dames, draai even om, want hier hebben we de camera. Ja, dat is hartstikke gezellig, joh. Hoe ging het? Ja, goed. Waar kom je vandaan, uit Zeeland? Ja, Kruiningen. Kruiningen. Heb je voor het eerst meegedaan? Nee, tweede keer. Okay, vorig jaar ook? Nee. Het jaar daarvoor. Vorig jaar was het ook geen weer ook? Nee. Ik ga niet meer in de regen lopen natuurlijk. Met hoeveel was je vandaag? 8 of zo, denk 8. En waar zijn ze allemaal? Ja, ja. Ah, oh, kijk. Oh, er zijn toch nog wel mensen die... We hebben het gedaan. Ja, wat? Had je die verwacht? Jawel, eigenlijk wel. Ja. Tuurlijk. Als je eraan begint, dan moet je hem ook afmaken. Ja. Hè? Dan, volgens mij zijn jullie met 8, waarvan 7 met cameravrees, maar daar heb jij geen last van, hè? Nee, hoor, helemaal niet. Mijn man is cameraman, dus ja, dan kan ik geen vrees hebben, hè? Kom je ook uit Kruiningen? Ja, okay. Klopt. En hoe zwaar was het vandaag? Strand was heel pittig, maar de rest ging eigenlijk best wel lekker. Ja, trouwens, Deze cameraman is toch niet jouw man, hè? Nee, oh, die cameraman. Oh, die? Oh, op die van de kreet. Kijk. Die maakt al heel het weekend prachtige shots, daar zijn we heel blij mee. Ja, hij is echt goed, goed. Hij is echt goed. Hey, doe je volgend jaar weer mee? Als het dit weer is wel. Ja, maar dat weet je niet als je in moet schrijven. Dat weet je niet van tevoren. Dus we schrijven gewoon in en dan zien we tegen die tijd wel weer. En nu? En nu een biertje drinken. Nou, veel plezier daarbij. Kijk eens aan. Op naar het bier, ja, dat hoort erbij. Wij gaan nog niet naar het bier, daar wachten we nog een uurtje mee. Maar wij gaan naar Michiel van der Velde en dat is eigenlijk net zo leuk toch, dan naar het bier. Ja, ze zouden graag bier drinken hier, maar ze moeten nog een kilometer of wat. Ik ben even een stukje van de trap opgelopen. Eens kijken wie we hier nog op kunnen vangen, want er komen hier nog wat mensen aan. Ja, en zo'n trap hakt erin hoor, dat is echt heftig. Nou, wie hebben we hier? Edith en Bernd, gaat het goed? Ja. Nog een paar kilometer? Ah, is zo goed wie geschafft. Oh, ja. Kijk, dat we zeggen ze even. Dan. Julia en Manuel, gaat het bij jullie goed? Jeetel. Succes nog. Ja. Kijk, ja, nog 4 kilometer. Ja, dat wordt hier nog geroepen. Nou, eens kijken. Oh, daar komt iemand. Ja, dat zien jullie nog niet. Dat, heel even wachten. Er komt hier iemand aangestrompeld van die trap af. In het roze. Gaat het nog? Nee? Oh, kom er eens even bij. Je hebt even wat support nodig. Dat gaan we even met heel Zeeland doen. Oh, Kelly is het. Ja. Kelly. Ja, we nemen je even een beetje mee die trap af, hoor. Ja. Want je zegt, ben er een beetje klaar mee. Ja, het is wel leuk geweest. Ja? Ja. Hoe ben je die dag doorgekomen? Nou, het ging best prima tot het strand. Dat viel ontzettend tegen. Toen had ik het wel gezien, ja. Maar ja, toen moest je toch door. Maar nu gaat alles een beetje pijn doen. En waar heb je nu last van?
mijn kleine teentjes en de rest van mijn benen. Oh, oh, ja, eigenlijk van alles. Ja, ja, eigenlijk doet alles pijn. Het is nog een paar kilometer en dan ben je er. Ja, dat niet meer opgeven, hè? Nee, ik ga door. Oké, okay, nou, komt die deal sluiten we en dan zien we je in Zoutelanden. Komt goed. Oh, ik geef het je te doen, hoor, met zere voeten, zere benen en dan toch die finish nog halen. Kelly gaat het doen, daar heb ik alle vertrouwen in. En er lopen nog wat mensen hierachter, die moeten deze trap nog af. Dan moeten ze nog door de duinen, een stukje strand. En dan komen ze uiteindelijk in die Langstraat. Perfect here, and when